Abagamatsungon. Away di kam, my bro, Kegi. Ingas hard bisa kong gawin kami sama body, my bro. My six-pack is klaar, werkt aan op rijpik. Doe dat zo, ik het er toe en dan op het jaar, dan gooi ik het weer weg. Maar nou voor hoekom doen jy dit? Want dat is fake. Vaak aan een mens, wat toe en tegelijk, wat toe in, hallo, weet. My wereld, daar is het R200. Ryk my stok kaal gaan. Dat zo gaat ik het gejaagd zoals posies. Maar ik smaak mijn gejaagd in Westman, aan een huis of zo. Kegi, het jy gehoor van Century 21 in die Potchefstroom? Hulle is besig met 'n Mikasa development met townhouses, class, 2 bedrooms, 2 badkamers, 'n Hollywood garage vir jou superster en Raibad is naby Northwest University. So jy swats maar in style, brother. Maak 'n investment. Are you ready to step up for the deal of the century? 2 spacious bedrooms, 2 bathrooms, a Hollywood garage in an upmarket residential estate with modern architecture. Get in touch with Century 21 and don't miss out on this investment of the century. Maklik, brother, ek gou 'n dry gat maak aan die girlfriend. Ek mis my so 'n bietjie, man. Mijn ma zei altijd, een mooi vrouw is allemaal zijn vrouw. Zo dank je, jaren voor je krief.